welkom bij het live televisieprogramma van Schiet TV Onder Ogen. Vandaag alweer aflevering 178. Het is vandaag 27 februari. Wat gaan we vandaag behandelen? De behoeftelijn voor senioren. We gaan het hebben over transgender kinderen, want daar is een boek over verschenen. En we gaan praten over het vrijwilligerswerk in Blijdorp. Of misschien op dit moment wel het geen vrijwilligerswerk doen in Blijdorp. En we hebben natuurlijk het weerbericht en we beginnen met Tom Bruin. Beste kijkers, dit is het weekendweerbericht van zaterdag 27 februari. De afgelopen week hebben wij werkelijk lenteweer gehad. Het had allemaal te maken met een zuidelijke stroming die warme lucht uit Afrika aanvoerde. En daardoor kon je die enorme lentetemperaturen krijgen. Maar er is wat veranderd, want de temperatuur in de afgelopen 48 uur is toch wel flink onderuit gegaan. Nou, hoe dat in het weekend en verder gaat verlopen, dat hoort u zo dadelijk van mij. Het wordt dus erg spannend, het weerbericht wat we dadelijk gaan krijgen van Tom Bruin. Het eerste onderwerp gaat over een behoeftenlijn en over een knop. We kijken eerst even naar een filmpje. De Schiedamse stichting JNS is aan het begin van de coronacrisis gestart met een behoeftenlijn, waarmee senioren uit de Goorze via de telefoon konden doorgeven dat zij een behoefte hebben. Om de drempel van het bellen te verlagen startte de stichting samen met dataspecialist Scamander een experiment met een fysieke knop. Het is een succes en we zijn nu 4 weken ermee bezig en we hebben nu al een kleine 36. Door hierop te drukken komt er een melding binnen bij stichting JNS waarna er contact wordt opgenomen. Vanwege het grote succes en de vele enthousiaste reacties krijgt het experiment dit jaar een vervolg met meer van dergelijke knoppen. Ja, bij mij aan tafel, hoe kan het ook anders? Mieke Wichmans, welkom. En Ronald Kok, we hebben afgesproken elkaar bij de voornaam te noemen, dus vandaar. Mieke, de moeder Teresa van der Goorze, klopt dat? Nou, zo zie ik mezelf niet. Nee? Maar zo is het toch wel? Nou ja, lekker bezig in de Goorze om het gewoon mooi te maken voor iedereen. Oké. Okay. We hebben jou al vaker geïnterviewd, maar we gaan het vandaag eens hebben over een mooi kastje wat hier staat. Heeft het kastje een naam eigenlijk? De behoeftelijn. De behoeftelijn, heel simpel. Ja. Er staat niks op, alleen maar het logo van jullie organisatie, ja, zie ik. Ja. De mensen die wat alleen zijn, die hebben vaak knopjes in huis. Hè. Als ze vallen of als ze niet goed worden, dan drukken ze erop en dan wordt contact opgenomen. Maar dit is heel wat anders, hè? Ja, deze box is gewoon een stukje geluk aan je voordeur. Ja, ja. Daar zit helemaal geen zorg aan vast. Maar hoe is dat ooit ontstaan? We hadden in het begin van de coronaperiode hadden we de behoeftelijn. Dat deden we met de telefoon bellen. Maar je merkte toch dat senioren niet naar ons gingen bellen als er toch een behoefte was. En daar hebben we met een heel stuk in het AD gestaan. En toen is Ronald eigenlijk op mijn pad gekomen. En die is met dit boxje gekomen. Is dit niks wat voor jullie? Maar de mensen hadden natuurlijk wel die behoefte, maar die durfden dat niet door te geven dan of zo? Nee, ik denk toch die ouderen die durven niet heel snel een hulpvraag in te dienen hoor. En dan praat je over ouderen die weinig bezoek hebben van kinderen bijvoorbeeld, want anders worden die daar wel op aangesproken. Precies, precies. Dat zijn echt mensen die alleen wonen. Ja. Ja. Oké. Okay. Ronald, Mieke had een probleem, die wilde niet met de telefoon werken. Jij bent slim, jij bent technisch. Je werkt bij een technisch bedrijf, denk ik. Dankjewel. En jullie kenden elkaar, hoe zit dat? Nou, we kenden elkaar niet. Nee. We hebben het eigenlijk gedaan via het AD-artikel, waar Mieke het over had. En ik woon in Schiedam. En ik dacht, ik ben nieuwsgierig. Ik ga gewoon eens bellen of er interesse is om op een andere manier contact te leggen. Ik ben zelf IT'er. Ik dacht, dat kan niet moeilijk zijn. Maar het gaat ook om het effect. Ze kwam met Mieke in gesprek en die reageerde gelijk enthousiast. Ik zei, ja, ik heb niks, maar ik wil eigenlijk gewoon iets uitproberen. Dus laat het gewoon een experiment noemen. Als het lukt, mooi. Lukt het niet, dan hebben we ook niemand schade berokkend. En toen ik daar zat te praten, werd ik zo enthousiast. Ik zei, ik word ook gelijk vrijwilliger. Want ik denk, dan zie ik ook hoe het werkt. Ja, ja. En dat is eigenlijk het ontstaan. De bekende win-win situatie was ontstaan. Ja. Op voorhand had ik dat diep met mijn vrouw overlegd. Toen ik thuis kwam, zei ze, nou, hoe was het? Ze zei, ja, ik ben vrijwilliger. Oké, ga ik je nog zien? Ik zei, nou, denk het wel. Ja, je mag nog wel gewoon thuis komen. Ik mag nog wel thuis komen, maar mijn vrouw zei ook, we hebben thuis ook nog klusjes.
Ik zeg maar, als je het niet erg vindt, ga ik af en toe toch even naar de Gors om een senior te helpen met een klein klusje. Ja, en je vrouw heeft nu ook zo'n kastje, neem ik aan. Het eerste wat ze zei is, ik wil ook zo'n kastje, dan krijg ik ook weer aandacht. Ja, precies. Ja. Maar dat was meer een grapje, hoop ik. Ja, maar toen ik het voor het eerst las, dacht ik van, nou, het is simpel. Er zit gewoon een prepaid mobieltje in. En op het moment dat ik op de knop druk, dan wordt er gebeld of er wordt iets doorgegeven. Maar zo werkt het niet, hè? Nee, dat was wel het eerste idee, want ja, dat lijkt inderdaad simpel. Maar bij senioren is vaak toch wel IT niet op kennis voorhanden. En dus als dat ding niet werkt, ja, dat is gedoe. Dus we hebben gezocht naar een alternatief waar ook geen oplader aan zit. Een batterij zit erin die 5 jaar meegaat. Maar ook, hoe krijg je nou die verbinding zonder draadjes? Nou, toen bleek er in Nederland een netwerk te liggen van KPN. Ik kende het niet, het heet LoRa. En dat is niks anders dan een ander merk netwerk. En dat praat met dat soort kastjes. En ik heb KPN benaderd en die hebben gezegd, nou prima, wij doen mee. En wij doneren ook voor 10 senioren dan die mogelijkheden. Nou, dat was mijn begin van het uitproberen van die techniek. Maar dan moet je een soort abonnement kopen of zo? Ja, alleen dat is een fractie van een gsm-abonnement. Ja. En daarmee is het ook aantrekkelijker, want dan wordt het gewoon niet zo duur. Nee, maar dat netwerk en dat systeem, werd dat al door meerdere organisaties gebruikt in Nederland voor zoiets? Ja, het wordt bijvoorbeeld gebruikt voor slimme lantaarnpalen. Hè, dus op afstand afzetten. Het wordt ook gebruikt voor afvalcontainers. Er zit ook geen draden aan. Oh, die vol zitten en die dan... Ja, worden de vulgaten gemeten, maar ook bij papiervernietigers. Waar dan die containers ook... maar ook op koelsystemen van vrachtwagens, om te kijken of die niet uitvallen. Anders gaat je inhoud natuurlijk verloren. Ja. En dat wordt voor industriële toepassingen gebruikt. Maar het sluit niet uit dat je het ook gebruikt voor dit. En dat blijkt prima te werken. En als ik het openmaak, als klein jongetje wilde ik altijd alles openmaken. Wat zit er dan in? Wat je ziet is een antennetje, een batterijtje en zo'n klein blokje. Waar dan wat chipjes op zitten. Die dan dat signaal doorgeven. Ja. Het is zo klein als een 2-euro-munt. Dus het kastje is bijna leeg. Het kastje is eigenlijk zo groot omdat het dan nog wat handiger is, maar het had kleiner gekund. Ja, je wil het niet kwijtraken, maar het kan zo groot als je microfoon zijn. Ja. En Mieke, je was met Ronald bezig en je denkt, dat is mooi. Nou, ik was gelijk laaiend enthousiast. Ik denk, dat moet bij die senior thuis komen te staan. Dan hoeven ze ook niet meer te bellen. Want dan moeten ze eerst een adresboekje opzoeken, telefoonnummer van je JNS. En nu is maar 1 druk op de knop. En dat is veel sneller gedaan als je ergens mee zit. Dus ik zeg, nee, dat gaan we doen. En dat zijn we 8 weken uit gaan proberen. Ja, ja. Had hij gelijk 10 kastjes gemaakt dan? Ja. Ja. Ja? Nee, we hebben de afspraak gemaakt. Ja, mijn broer die werkt samen met KPN en ik heb hem gewoon gebeld. Zei, joh, heb jij 10 van die kastjes voor me? Ja. En nou, hij levert vaak die dingen 1000 stuks wereldwijd. Dus die 10 die konden wel van de vrachtwagen vallen. Ja, die zijn van de vrachtwagen gevallen. En ik zei, joh, maar mag ik ze ook houden? Je krijgt ze niet meer terug. Dus die heeft die beschikbaar gesteld. En hij heeft ook met KPN dat de werking gewoon geregeld. Dus ik hoefde ze alleen maar aan Mieke te geven. En wat we niet hadden was de slimmigheid dat bij haar de sms binnenkwam. Ja. Ja, want ze moet ook die sms, en dat heb ik gemaakt, om te zorgen dat die sms binnenkwam. En wat ook belangrijk is, is dat je registreert dat de behoefte ingevuld is. En daarachter hebben we een heel klein helpdesk systeempje neergezet voor de administratie. Ja. Maar Mieke, ik heb zo'n kastje en ik heb een klusje of ik heb een probleempje. Ik druk op de knop. Wat gebeurt er dan? Ja, we willen wel gelijk terugbellen. Dus we bellen je gelijk op. En, wat zie jij dan in je telefoon? Oh, ik zie de naam staan. Want alles staat natuurlijk in het systeem. De naam, telefoonnummer. Dus ik bel gelijk terug. En dan de behoefte wordt uitgesproken. En dan er zit een hele lijst van vrijwilligers weer onder. En dan zoek ik de vrijwilliger erbij. Die bellen kop. Joh, heb jij daar... Ja, je kijkt wie er beschikbaar is. Ja. Is het een boodschapje? Ja. Is het een klusje? Ja. Etcetera. En dan heb je een heel netwerk van mensen om je heen. Echt heel veel die daar graag wat in willen betekenen. Ja. Ja. Maar ik las bijvoorbeeld ook mensen zitten verlegen om een praatje. Ja, maar dat is ook zo. En dan heb je iemand die op dat moment niks te doen heeft en die gaat wel even een praatje houden. Ja, of die gaat even langs. Die gaat toch even met alle RIVM-regels natuurlijk wel even langs en even een kopje thee doen op afstand. Die mensen zitten toch maar, ze zitten alleen, eenzaam. En niet allemaal hoor, want we hebben heel veel actieve senioren in de wijk. Maar die kunnen ook niet alles meer. Nee. Dus dan is dit gewoon geweldig. Ja. Jullie begonnen met 10 van die kastjes, zei je ook? Ja, daar zijn we begonnen. Gewoon om uit te proberen. En verschillende soorten senioren. En die heeft Mieke uitgezocht. Ja. En we hebben 80 momenten, dus echt ontmoetingen gehad.
In 8 of 9 weken. 8 weken, ja. Of 8 weken. Ja. 80 ontmoetingen. Ja. En zijn er mensen bij die er nog nooit gebruik van gemaakt hebben? Of? En dat is zo leuk, want dan kom ik thuis en is het... ik voel me veilig. Maar hoe bedoelt u? U mag gewoon op die knop drukken, dan halen we boos. Wat u nodig heeft of... Ja, maar ik voel me veilig. Mag die blijven staan? Ja, hebben ze soms niet gebruikt en dan willen ze ook niet hem afpakken. Ja. Hij moet blijven. Dat is ook wel weer apart. Hadden we niet bedacht. Dat hadden we zelf nog niet kunnen bedenken. Zijn er al bij die hem vastgeplakt hebben, zo van, dan kan hij niet meer weg. Dus hij moet blijven. Maar goed, de eerste 10 waren en dat was een succes. Ja. Toen dacht jij van, nou, meer met die kastjes. We hebben het Schiedam Vlaardingenfonds aangeschreven. En nu kunnen we voor 40 knoppen. Kijk. Dus we mogen verder. Ja, ja. Dank daarvoor. Ja. Hoe ver zou je willen gaan? Nou, ik vind het wel een project wat organisch moet groeien. Want je moet het zelf ook kunnen behappen allemaal natuurlijk. Kijk, we zitten wel alleen in de Goors, maar het is nu leuk. De Erke heeft interesse, dus we gaan nu met die 40 knoppen Schiedam verder in. Maar dat gaan ze zelf oppakken. Ja, dus ja, want degene die dan op de knop drukt en die ergens woont, moet wel een beetje in de buurt hulp kunnen krijgen natuurlijk. Ja. En niet vanuit Spaarland naar de Goors. Nee, je moet wel persoonlijk blijven en ook een beetje in de eigen precies, omgeving. Precies. Ja. Hoe is daar landelijk op gereageerd? Nou, best wel heftig, ja. We hebben nu 4 aanvragen binnen. Leeuwarden, Amsterdam, gemeente Teylingen. Zorggroepen. Die zeggen, goh, zou ook iets voor ons zijn. Ook mensen voor seniorenwerk. Die dan bellen, goh, zou het voor ons zijn. Ja. Maar we houden dat nu een beetje nog even af. Want we willen zorgen dat we eerst Schiedam goed op orde hebben. En dat het ook gewoon blijft werken. En dat het niet een commercieel feestje wordt, want dat gaat de kosten van de aandacht. Dus we proberen wel het organische te behouden. Maar het eindpunt is niet in zicht, want we hebben daar eigenlijk helemaal geen verdere herrie gemaakt. En wat we bedacht hebben is een starterskit. Dan kunnen we in ieder geval, nou, begin dan alvast maar. En dan hebben ze in ieder geval iets om van wal te gaan. Ja. Als ik zo'n knopje wil hebben, moet ik dan op de wachtlijst komen? Of, gewoon bellen en dan zorgen we dat hij thuis komt. Ja. Hartstikke goed. Maar dat bedoel ik met het organisch groeien. We willen juist dat de senioren zelf ook gaan zeggen of bellen van... ik zou dat ook wel thuis willen hebben, want dat heb ik wel nodig. Ja. Dat is zo leuk. Ik vind het een prachtig initiatief. En het is zo simpel en dat maakt het waarschijnlijk... Ik denk dat de eenvoud is de kracht. Precies. De eenvoud is de kracht, ja. En vooral ook, denk ik, de aandacht. De persoonlijke aandacht die je eraan geeft, hè, aan de mensen. Ja. Want ik denk dat we weer terug moeten allemaal naar die persoonlijke aandacht. Ja. Dat is zo hard nodig. Gebeurt het wel eens dat er midden in de nacht ineens op de knop gedrukt wordt? Ja, maar dat is ook wel weer grappig. Dan wordt maar die telefoon staat natuurlijk op stil 's nachts. Maar dan kom ik 's morgens op en dan denk ik, om 4:30 deze ochtend. En dan bel ik die mevrouw op of die meneer om 8:30, 9:00. Ik heb niet op de knop gedrukt hoor. Echt niet. Nou, ze heeft geen kat in huis, dus... Maar ik heb wel een vraag. Ja, want dat gebeurt ook nog wel eens met een kat. Maar ik heb dan wel een vraag. Oh. Oh. Dus niet gelijk ook toegeven dat je die behoefte nodig hebt. Okay. Nee. Hartstikke goed initiatief. Stel voor, ik woon in de Goorze en ik ken jou niet. Het is haast niet voor te stellen natuurlijk, maar... hoe kom ik dan aan wat informatie even langskomen bij jullie of even... Ja, bel me vooral op. Mijn telefoonnummer staat overal op. Website, Facebook, overal staan we op. En tuurlijk. Oké, okay. En nu hebben we een prachtig onderkomen. Dus, in de Groene Laan, nummer 38. Kom vooral langs. Oké. Okay. Jullie doen nog veel meer goed werk, maar vandaag hebben we daar geen tijd voor. Kom gerust nog een keer terug. Precies. Een geweldig mooi initiatief. Ronald, succes ook ermee. En op naar de honderden kastjes natuurlijk. Ja, ik blijf er heel veel plezier aan, dus ik ga er graag mee door. Oké, okay. Dankjewel voor de komst in ieder geval. Gaan wij even kijken naar een filmpje van het volgende onderwerp. Caroline Kruis en Sandy Cardolus brengen met Schiedams Lef diversiteit blijvend onder de aandacht. Dit doen zij door middel van lessen op basisscholen en scholen voor voortgezet onderwijs en door het geven van workshops aan professionals. Ook hebben zij zelf lesmateriaal ontwikkeld waarmee ze door heel Nederland werken. Onlangs brachten zij een boek uit met de titel Het mooiste dat je kunt worden is jezelf. Voor het boek interviewden zij tijdens de eerste lockdown 20 ouders en transgender kinderen en jongeren. Ja, hartelijk welkom aan tafel Caroline Kruis, zeg ik goed, hè? Die kant, ja. En Sandy Cardolus aan die kant. Ja, hartelijk welkom. Jullie zijn van een stichting,
Welke stichting? Schiedams Lef. Schiedams Lef. Ja. En waar staat dat Lef voor? Lef staat voor het lef om jezelf te zijn. Eigenlijk komt het uit een boek dat ik geschreven had. En daar ging het over Lefdag. En Lefdag is een dag waarop kinderen naar school komen helemaal als zichzelf. En toen we aan het brainstormen waren over een naam voor onze organisatie, toen kwamen we vanzelf eigenlijk op Schiedams Lef. Ja, en jullie gaan ook naar scholen bijvoorbeeld, hè? Ja, we geven les over diversiteit op basisscholen, voortgezet onderwijs, beroepsonderwijs. En we geven workshops aan professionals. Dus we komen eigenlijk overal. Ja, en nu een boek over transgender kinderen. Een lang woord. Ja. Hoe is dat zo gekomen? We hebben in februari 2020 een bijeenkomst gehad voor transgender kinderen en hun ouders. Jonge kinderen vooral. Want we wisten dat daar nog niet zo heel veel voor te doen was, hulp voor was. We kregen daar vaak vragen over. En toen hebben we een middag gehouden op een school in Schiedam met jonge kinderen. Dus vanaf een jaar of 6 tot en met 12. En hun ouders. En dat was een hele fijne middag. Sandy die ging brainstormen met de ouders. Die ging een soort speeddaten. Dus die gingen ervaringen uitwisselen. En ik ging met de kinderen wat leuks doen. En het was een hele waardevolle middag waar wel uitkwam dat de ouders heel erg op zoek zijn naar informatie en dat er heel erg weinig informatie is. En toen kwam de lockdown en toen dachten wij van hey, we kunnen geen lessen meer geven op scholen, we kunnen geen workshops meer geven. Het is eigenlijk de perfecte tijd om nu een boek te gaan maken daarover. Dus daar zijn we toen in maart 2020 mee gestart. Ja. Maar dat boek ben je niet gewoon gaan schrijven? Jullie wilden informatie inwinnen? Nee, we hebben eerst een vragenlijst hebben we samen opgesteld. En toen hebben we ouders benaderd en via WhatsApp bellen, dus echt via het telefoon, hebben de ouders geïnterviewd. En Caroline heeft het allemaal opgeschreven en daar is dat boek van gekomen. Ja. Dus we hebben alle ouders dezelfde vraag gesteld. Ook 6 jongen hebben we ook gesproken, dus die hebben ook dezelfde vraag gesteld. En uiteindelijk ging het over hoe oud was je kind toen je erachter kwam. Hoe reageerde de omgeving? Heb je tips voor anderen? En we hebben het ook heel luchtig gehouden. Want er werden ook ongemakkelijke momenten gevraagd. Die soms ook heel grappig waren. Ja. Dus het is eigenlijk een heel mooi boek geworden, vind ik zelf. Dan zijn er kinderen die worstelen daarmee, denk ik. Maar misschien ook kinderen totaal niet. Die kunnen elkaar een beetje helpen. Ja, dat zou ook kunnen, maar het gaat er vooral op. Waar wij achter kwamen is als je kind 14 is, dan is er best wel veel hulp voor je kind. Maar zit jij daaronder, dan is er eigenlijk helemaal geen hulp voor. En als je kijkt naar alle cijfers, 1 op de 250 mensen is transgender. En 25% daarvan weet het op zeer jonge leeftijd. Dus dat is een groep waar eigenlijk niet zo heel erg veel kennis over is. Dus toen dachten we, daar moeten we gewoon een boek over gaan schrijven. Ja, ja. Caroline, hoe kom je daarachter als ouder? Dat gaat eigenlijk heel vanzelf. Ja? Kinderen die weten nog niet hoe de wereld echt in elkaar zit. Dus als jij geboren wordt en je voelt je een jongen en je bent een jaar of 4 en je denkt, hey, ik ben een jongetje. Maar je gaat je vergelijken met andere jongens, dan ontdek je toch dat er een onderdeel mist aan jouw lichaam. En sommige kinderen denken dan van, nou, dat gaat nog wel groeien. Of ik ga het aan Sinterklaas vragen om een piemeltje, want dat hoort bij mij, want ik ben een jongetje. Als ze dan wat ouder worden, dan merken ze natuurlijk van, hey, er is iets niet helemaal in orde. Want ik voel me wel een jongen, maar ik heb niet het lichaam van een jongen. En als je daar dan met ouders over gaat praten, dan denken veel ouders dat zal wel een fase zijn. En dat kan natuurlijk ook. Maar als je echt een transgender kind bent, dan is het geen fase. Dan is het eigenlijk gewoon een behoefte om je te identificeren als het andere geslacht. Want zo voel jij je. Dat zit echt in je hoofd, dat is ook bewezen. Dus ja, ga maar na. U bent zelf een man. Als u de hele dag een vrouw moet zijn, dan voelt dat niet goed. Want in uw hersenen bent u een man, u voelt zich een man. Dus u wilt zich ook identificeren als een man. En zo moet je het ook zien met een jong kind dat zich het andere geslacht voelt. Ja, maar wat mij wel opviel, dat dat dus al op hele jonge leeftijd zich openbaart. Ja, wat Sandy zei, 25% weet het al vanaf een jaar of 3. Die voelen dat zo. En het mooie aan dit boek is dat er vaak tegen ouders wordt gezegd, wat knap, wat goed, wat gaan jullie daar goed mee om met jullie kind? Want dat lijkt me heel moeilijk. En eigenlijk zeggen alle ouders in dit boekje, we kunnen niet anders. Want als wij dit niet doen, dan is ons kind niet gelukkig. Ja, zijn er ook ouders die daar zo mee worstelen dat ze zeggen, ik ontken dat? Ja, die zijn er zeker. Het is natuurlijk niet alleen maar gemakkelijk. Op een gegeven moment hadden we heel veel positieve verhalen.
En we lieten mensen het proeflezen en die zeiden van ja, maar ja, het kan niet alleen maar zo positief zijn. Gelukkig wel hoor, gelukkig kennen we heel veel mensen waar het heel goed gaat. Maar we zijn toen wel echt op zoek gegaan naar de verhalen die minder positief waren. En dan kom je er ook achter dat bijvoorbeeld een van de ouders het kind niet accepteert zoals het is. Of de omgeving accepteert het niet. Er staan best wel schrijnende verhalen in over scholen die niet op de juiste manier met een kind omgaan. En daardoor ja, ik las iets van een juffrouw die ook opmerkingen maakte. Ja. Ja, een juffrouw die zei van God heeft jou niet goed gemaakt tegen een vierjarig kind. Ja. Ja. Dus ja. Dat gebeurt ook. Ja. Sandy, zijn het, je hebt natuurlijk twee categorieën, jongens, meisjes, vice versa. Komt dat evenveel voor? Het schijnt dat bij trans vrouwen, dus een man die zich een vrouw voelt, komt vaker voor. Maar het grappige is, die komen pas later uit de kast. Dus je hebt meer trans jongens, jongetjes zeg maar, dan trans meisjes. Maar later heb je meer trans vrouwen dan trans mannen. Snap je toch? Ja. Dat is ingewikkeld. Ja. Maar het fijne is dat als een kind al heel jong zichzelf mag zijn, dat dat proces wat makkelijker verloopt. En als je dan als kind puberteitsremmers mag gaan gebruiken, dan stopt natuurlijk de puberteit. En als je daarna hormonen gaat gebruiken, dan zie je er veel natuurlijker uit als een man of als een vrouw. Dan wanneer je bijvoorbeeld op je 35ste in transitie gaat. Dan heb je bijvoorbeeld als man al ademsappel, baardgroei. Beetje mannelijke bouw en zo. En dan is het veel moeilijker natuurlijk als je als vrouw door het leven gaat. Omdat mensen jou meer als een man herkennen dan qua uiterlijk. Ja. Cindy, zou je een heel klein stukje uit het boek naar boven kunnen halen waarvan je zegt dit onderstreept nou het grote probleem? Sowieso alle ouders geven aan dat er heel weinig kennis is. Dus dat is één, dat viel ons eigenlijk heel erg op. En ook dat scholen soms het heel moeilijk vinden om te accepteren dat een kind transgender is op jonge leeftijd. Dat zeg je, het is een fase. Dus dan wil bijvoorbeeld een transjongen wil naar de jongenskleedkamer, maar dat mag dan niet van school, omdat het een meisje is. Of dat iemand die meldde een kind aan op school en op voetbalvereniging. En het kind werd niet aangenomen omdat ze bang waren dat het gepest zou worden door het bestuur. Het bestuur zei dus, sorry, maar jouw kind mag niet hier komen voetballen. Nou, dat is natuurlijk, dat gaat helemaal nergens over. Of een jongen die heel ongelukkig is, die zichzelf gaat snijden, die zelfmoord gedachten heeft. Nou, dat vind ik heel schrijnend. Ja. En er staat ook heel erg hoe de omgeving ermee omgaat. Ja, heel belangrijk natuurlijk. Ja. En wat ook wel belangrijk, wat ik ook wel belangrijk vond, was dat er heel veel ouders te maken hebben met een rouwproces. Want ze nemen afscheid van hun dochter of van hun zoon. Ze hebben wel hetzelfde kind, maar het is wel afscheid nemen. Ja. Dat vond ik ook wel heel typerend. Dat er best wel wat ouders waren die dat ook hadden. Zijn er wel eens kinderen die dan ook van naam willen veranderen? Uiteindelijk veranderen ze allemaal van naam. Want toch je hebt wel, of een meisjesnaam, maar dan wil je een jongensnaam of andersom. Ja. Dus het is eigenlijk gewoon een soort nieuwe identiteit. Wat soms ook wel gevierd wordt. Dat zijn dus de mijlpalen. Dat je een kind heeft bijvoorbeeld opeens een tweede verjaardag. Want dat is de dag van de diagnose en dan mag je dus een nieuwe naam kiezen. Dus dat is jouw nieuwe geboortedag ook. Ja. Of dat iemand aan de hormonen gaat beginnen, dat is dan ook weer een feestje. Dus er waren best wel ook wel mooie momenten, want ouders leven daar ook naartoe natuurlijk. Ja. Als jij mag beginnen met de puberteitsremmers, heb je weer een mijlpaal. Daarna mag je met hormonen gaan beginnen, dan word je geopereerd. Dus heel lang traject is dat natuurlijk. Ja. Carolien, voor wie is het boek geschreven? Voor die kinderen of voor de ouders? Allebei? Nou, ik zou zeggen voor iedereen. Want natuurlijk, mensen die hulp zoeken, die kunnen dit boek lezen en die kunnen er veel tips uit halen. Zeker mensen uit het onderwijs ook. Maar bijvoorbeeld mensen die helemaal niks met het onderwerp hebben, die geen transgenders kennen, ja, die zouden het boek ook moeten lezen. Omdat het gewoon heel veel inzicht geeft in het leven van transgender mensen. Ja, er staan ook tekeningen in het boek, is dat belangrijk? Ja. Ja, we hebben de ongemakkelijke situaties eruit gehaald. Die hebben we ook met kadertjes erin gezet. Zodat als je een beetje gaat bladeren in het boek, dat je ook de grappige uitspraken ziet. En we hebben er tekeningen bij laten maken, gewoon om wat luchtigheid in het boek te brengen. Want dat doen we eigenlijk met al ons lesmateriaal. Wij houden niet ervan om het heel serieus neer te zetten. Het moet gewoon helemaal bij het leven horen en luchtig zijn. En dat is met dit boek zeker ook gelukt. Oh ja. Cindy, maar nou lees ik dat boek als ouder of als kind. Mijn oplossing staat er nog niet in. Hoe moet ik verder? Nou, er staan wel allemaal tips in wat je zou kunnen doen. Dat je kan aanmelden bij de genderkliniek. Er staan ook websites in waar je hulp kan zoeken. Dus er staan ook wel hele bruikbare tips in, hoor. Ja.
En mensen mogen altijd een mailtje sturen naar Schiedamslef en dan kijken wij of we die mensen kunnen helpen of door kunnen verwijzen. Ja. Hoe kom ik aan het boek? Schiedams Boekhuis heeft hem hier in Schiedam en Postscriptum. En verder kan een mailtje naar info@schiedamslef.nl gestuurd worden en dan kunnen wij er ook bij helpen. Hartstikke goed. Is het volgende boek al in de maak of niet? Nou ja, wie weet. We zitten nooit stil. Zeker Caroline niet. Die heeft nu al 5 boeken geschreven. Dus de 6e zal er echt wel aankomen, denk ik. Okay. Maar wanneer weet ik nog niet. Okay. Ik vind het een mooie titel. Want ja, dat dekt volledig de lading. Hè? Het is het motto van Schiedamslef al heel lang. Dus toen we over een titel nadachten, toen kwam deze ineens naar boven. Ja. Hè? Het is ons motto. Ja, zo mooi. Laten we deze dan maar gebruiken. Oké. Okay. Ja. Jullie hebben al meer boeken geschreven liggen hier op tafel. Dus, ja. Allemaal over diversiteit. En we zitten in de bibliotheek, dus ruimte genoeg. Daar zijn ze ook verkrijgbaar, ja. Oké, succes met jullie werk. Ja, dank en wel. En uiteraard met het boek. En ik hoop dat het goed gelezen wordt en dat het bruikbaar is. En dank voor jullie komst. Ja, dank graag gedaan. Dank je wel. Gaan we even kijken naar het filmpje. Het zijn ook voor de Rotterdamse diergaarde Blijdorp moeilijke tijden. Het jaar 2020 was voor de dierentuin dramatisch qua bezoekersaantallen en inkomsten. Er waren 600.000 bezoekers minder dan begroot, waardoor er voor de dierentuin in 2020 een miljoenentekort was. Momenteel is de dierentuin als gevolg van de coronamaatregelen opnieuw gesloten. Schiedammer John van Sliedrecht is een van de vrijwilligers van de diergaarde Blijdorp. Hoe kijkt hij aan tegen de grote problemen waar de Rotterdamse dierentuin momenteel mee kampt? Ja, aan tafel John van Sliedrecht. Ook bekend in de politiek, maar vandaag gaan we het daar niet over hebben. Ik mag John zeggen, want we kennen elkaar wat langer. Het zijn toch ook rare tijden in deze verkiezingstijd. Maar geheel het corona-gebeuren gaan we toch even kijken naar het diergaarde Blijdorp. Wat is het verschil tussen een diergaarde en een dierentuin? Het woord. Het woord. Ik vind diergaarde wel mooier, vind je? Het is wat klassieker. Ja. Bestaat al heel lang, hè, de diergaarde? De Rotterdamse diergaarde die bestaat langer dan diergaarde Blijdorp. Want die lag vroeger op een andere plek in Rotterdam. Eigenlijk een plek die de meesten wel kennen. Op de plek waar ongeveer nu het groothandelsgebouw staat. Bij het station? Ja. Bij het station, bij de diergaardesingel. In de tijd van voor de TomToms hadden we bij Blijdorp regelmatig mensen die naar Blijdorp reden. En daar naar de singel stonden te kijken van ja, hier moet toch de diergaarde singel zijn. Nee, die ligt bij het groothandelsgebouw. Op deze plek ligt de diergaarde sinds 1940. Ja, maar was toen nog niet zo groot, hè? Hij was toen nog niet zo groot als nu. Het gedeelte met de nieuwe entree, nieuwe parkeerplaats, Oceanium. Dat is er begin deze eeuw bijgekomen. Omdat de oude dierentuin zeg maar te klein werd. De plannen die er waren, maar ook omdat het houden van dieren, de ideeën daarover, die veranderen natuurlijk ook met de tijd. Ja, meer leefruimte voor alle dieren. De oude dierentuin op de plek van het groothandelsgebouw, zeg maar, dat was nog de klassieke dierentuin, een soort postzegelverzameling. 4 hekken met een kameel erin en daarnaast 4 hekken met een dromedaris, bij wijze van spreken. Nou, daar zijn we gelukkig heel anders over gaan denken en het welzijn van dieren staat voorop. Dus dat betekent ook dat zo'n dierentuin bijvoorbeeld in de loop der tijden ervoor heeft gekozen van nou, we nemen liever minder diersoorten op meer ruimte dan dat we echt zoveel mogelijk diersoorten willen laten zien. We willen zoveel mogelijk het natuurlijk gedrag, hè, voor zover dat kan in een dierentuin, willen we laten zien. En we willen die dieren ook gewoon echt natuurlijk gedrag laten vertonen. Ja, je zag dat al in het begin in Emmen, hè? Want dat was een dierentuin die daar heel vroeg al mee begon. De oude dierentuin in Emmen, was heel lang gewoon de meest vooruitstrevende van Nederland. Ik heb heel onbescheiden op een gegeven moment wel geroepen van nou, Blijdorp is Emmen daarin voorbij gegaan. Je ziet daar hoe men bepaalde ideeën uitvoert. Nou, en in Blijdorp kun je dan, als je gaat vernieuwen, kun je dat dan net weer wat beter en nieuwer doen. Ja. Een dierentuin is natuurlijk meer. Hè, omdat het is ooit begonnen puur als vermaak. Maar als je gaat kijken van ja, hoe is nu de taak van een dierentuin? Natuurlijk is die recreatie nog heel erg belangrijk, want zonder die recreatie kun je niet bestaan. Maar je hebt ook een educatieve functie. Ik zei het laten vertonen van natuurlijk gedrag. Mensen in Nederland kennis laten nemen van hoe dieren in andere landen leven. En
De natuurbehoudsfunctie die is ook steeds belangrijker geworden. En zeker in een tijd waarin steeds meer diersoorten bedreigd worden of uitsterven, ja, is het gewoon heel erg belangrijk dat je ook als dierentuin probeert die diersoorten in stand te houden. Zij het dan in een dierentuin. En ja, in een enkel geval lukt het nog om dieren terug te plaatsen naar het wild. Maar dat zijn maar uitzonderingen hoor, waarin dat lukt. Hoe is dat bij jou begonnen in de dierentuin? Als klein kind al op bezoek geweest? Ja, natuurlijk als klein kind op bezoek. Wie niet? Alleen in, en dat is inmiddels al lang geleden, augustus 85, zei mijn vader op een gegeven moment van joh, ik ga komend weekend naar Blijdorp, want ze zoeken vrijwilligers en ik heb me aangemeld. Nou, leuk, ga ik mee. Nou ja, dat was dus augustus 85. Niet meer weggegaan. Ja, ja. Ja. Wat trok je zo aan? Ik denk op dat moment, het beeld wat veel mensen hebben, goh, werken in een dierentuin, dat is toch wel heel erg leuk. En dat is zo. Dat is gewoon verschrikkelijk leuk. Maar mensen, en dat merk ik ook, ik zit ook in de groep vrijwilligers die nieuwe vrijwilligers aanneemt, zeg maar, en opleidt. En dan hoor je nog wel eens mensen komen met het romantische idee van oh, ik mag met dieren knuffelen en ik mag dieren gaan verzorgen. Nee, dat is niet. Nee. Als je vrijwilliger wil zijn in Blijdorp, dan moet je vooral met mensen omgaan. Je bent de schakel tussen de dierentuin ja. En het publiek. Je vertelt het verhaal van de dierentuin, het verhaal over dieren. Ik geef dan zelf rondleidingen. We hebben informatiepunten waar mensen aanstaan die aan het voorbijlopend publiek informatie geven. Dus je bent voornamelijk met mensen bezig. Ik raak in Blijdorp geen dieren aan en ik verzorg ze ook niet. Nee, nee. Maar hoe werkt dat precies? Ik boek een rondleiding bij jou als groep. Je boekt de rondleiding bij Diergaarde Blijdorp. En er zijn, ja, op dit moment dan helaas even niet, maar er zijn eigenlijk rondleidingen in alle soorten en maten. Het meest populaire zijn de kinderfeestjes, kinderverjaardagen voor kinderen tot een jaar of 10. En ja, dat is gewoon het ultieme kinderfeestje, vind ik nog steeds. Met als enorme klapper, mag ik eigenlijk niet zeggen, maar ik doe het wel. Aan het einde van de rondleiding mag je een slang vasthouden. Nou, dat is echt, echt voor heel veel kinderen echt wel een geweldige belevenis. Maar we hebben ook rondleidingen voor volwassenen, voor families. Als je alleen wil komen, dan kan het. Kom je met 100 man, dan kan het. Eigenlijk alles wat je wil kan. Ja, ja. We geven rondleidingen 's avonds. Zomers zijn er zoekcamps. Dan kunnen kinderen een nachtje komen kamperen in de dierentuin. Ja, noem het en we doen het zo ongeveer. En moet ik dan als behalve de entreeprijs iets extra's betalen om jou je betaalt iets extra voor de rondleiding. Maar ten opzichte van de entreeprijs valt dat heel erg mee. Ja, ja. Ja. En wordt er veel gebruik van gemaakt? Hoeveel vrijwilligers zijn er wel niet, zei je? We hebben rond de 300 vrijwilligers in Blijdorp. Voor al die activiteiten en ook als je kijkt hoeveel je er nodig hebt op alleen al in een weekend. En we hebben wel de luxe, wat toch andere vrijwilligersorganisaties vaak wat minder hebben, is dat dat idee van vrijwilliger zijn in de dierentuin zo leuk is, dat wij wachtlijsten hebben. En ja, dat geeft je de luxe dat je ook kunt kijken naar de vrijwilligers die je binnenkrijgt. Dat je kijkt van nou, is deze persoon geschikt voor het werk wat wij van iemand vragen? Past onze organisatie bij een bepaald persoon? Dus ja, en je hebt ook de mogelijkheid om ze heel goed op te leiden. Ik denk dat we best mogen zeggen dat we een heel professionele organisatie hebben. Je wordt niet zomaar vrijwilligers. Je krijgt echt een hele opleiding en die bestaat uit natuurlijk het leren van kennis over dieren en over de dierentuin. Maar ook over ja, hoe vertel je een verhaal? Ja. Wat natuurlijk net zo belangrijk is. En moet je je specialiseren in iets of zeggen je moet van alles wat weten? Nou, het ligt eraan welke activiteit je gaat doen. Op het moment, je begint bij ons in de regel als informatiepunter, infopunter. Zo sta je aan een kist en die kisten hebben bepaalde thema's, daar liggen delen van dieren op. Dieren die overleden zijn, waar dan delen van geprepareerd zijn. Dus de verhalen daarover, die moet je kunnen vertellen. En wil je daarna rondleider worden, ja, dan heb je rondleidingen op bepaalde thema's. Een kinderrondleiding in de tuin aan de Rivierenhalzijde is weer anders dan een kinderrondleiding in het Oceanium. Dus ja, daar zijn aparte opleidingen voor. Ja, wat vind je zelf het leukste? Het Oceanium. Ja? Ja.
Omdat je dan mooi tussen de vissen loopt. Ja, nou, wat ik het leuke vind van het Oceanium is dat je er als publiek loop je in een illusie. Loop je, kijk bijvoorbeeld de grote haaienbak, daar loop je echt tussen de dieren. Je ziet haaien, roggen over je heen zwemmen, geweldig. Je zit in een bepaalde sfeer en je gaat een deur door en je komt in een heel andere omgeving. In een soort, nou, noem het maar fabriek, want dan kom je in de enorme filterruimtes. Dan zie je wat er echt allemaal voor nodig is om de omstandigheden in dat Oceanium voor de dieren gezond te houden. En dat is verschrikkelijk leuk. Maar daarmee disqualificeer ik dan eigenlijk de andere kant van de dierentuin. Want ja, ik zet vaak na een rondleiding, plaats ik vaak een tweet met de hashtag de leukste hobby ter wereld. Want dat is het. Ik kan ook ontzettend blij worden van een kinderrondleiding of een verzorgingsrondleiding voor 2 of 3 mensen. Ja, als kind kwam ik daar. Ja. Dan gingen we naar de apen toe en die werden dan 's middags met de thee geserveerd. Dan werden ze in een soort klein, noem het maar een muziekkapelletje gezet. Ja. Dan kwam de oppasser met een paar apen en dan gingen ze koekjes en limonade drinken. Ja. Bestaat dat nog? En een banaantje eten natuurlijk. Het bestaat niet meer. Ik zit nu even te kijken van wat schelen we in leeftijd. Het is voor mij een van mijn eerste herinneringen aan het leven. Ja. Ik heb dat ook nog wel meegemaakt. Nee, dat bestaat gelukkig niet meer. Want dat is echt de dierentuin van vroeger. Ja. Aapjes kijken, kunstjes doen met de dieren. Wij doen in Blijdorp geen kunstjes met dieren. De enige dieren die onder appel staan, tot op zekere hoogte, dat zijn bijvoorbeeld olifanten. Die zijn zo groot en hebben wel een hele intensieve ook lichaamsverzorging nodig. Daar moet een verzorger veilig bij kunnen werken. Dus die dieren moeten wat commando's kennen om veilig te zijn voor de verzorger. Maar voor de rest worden er geen kunstjes gedaan. We willen juist zoveel mogelijk dieren op een natuurlijke manier laten leven. Ja, en daar horen in de regel geen mensen tussen. Nee. Nou, uiteraard wou ik zeggen niet. Het is een moeilijke tijd momenteel. Helaas wel. Ja. Ik hoorde wel van de week zeggen dat de regering, die heeft toch miljoenen en miljarden zat, dat ze maar 39 miljoen gingen geven aan de dierentuinen. Ja. Helpt dat een beetje bij Blijdorp? Het zal helpen. Alleen als je. Het gaat alleen veel verder dan dat. Je bent er niet met een zak geld. En die 39 miljoen die gaat verdeeld worden over de dierenparken, dierentuinen in Nederland. Dus welk gedeelte daarvoor voor Blijdorp is, geen idee. Maar je bent er niet alleen met die zak met geld, want al je activiteiten liggen stil. Die dierentuin doet zoveel meer dan alleen dieren laten zien. Voorlopig heeft Blijdorp wel, en dat is pas door de Rotterdamse Raad besloten, een lening van 10 miljoen gekregen als voorschot op de bijdrage vanuit de overheid. Maar daar wordt dan ook wel weer aan vastgeplakt als voorwaarde dat de dierentuin moet reorganiseren. Nou, dat hebben ze net 10 jaar geleden al enorm ingrijpend moeten doen. Toen de gemeente Rotterdam in één keer de subsidie van het een op het andere moment met 80% terugbracht. Dat heeft enorm veel, heeft enorm ingegrepen in de dierentuin. Er zijn heel veel personeelsleden op dat moment afgevloeid, om het maar netjes te zeggen. Maar daarmee ook heel veel kennis van verzorgers die daar al vanaf de jaren 70 werkten. Heel veel kennis hadden van bijvoorbeeld het kweken van bepaalde reptielensoorten, om maar even iets te noemen. Daar is de dierentuin bovenop gekomen. En nu ben je 10 jaar verder. De dierentuin is op dit moment, of was tot aan corona, gezond. Ergens in maart op zondag had ik een presentatie van Erik Zevenbergen, de directeur, over de plannen voor de komende jaren. Want we zouden verder gaan moderniseren. Nieuwere verblijven, ruimere verblijven. Hartstikke mooi. Financieel goed in elkaar zittend. Dat was op zondagochtend en 's avonds kwam de eerste persconferentie waarbij werd geroepen dat de horeca dicht moest. Ja, dat hele plan, dat kan de kast weer in, want voorlopig moeten we maar weer zien te overleven. Wordt er door de politiek weer gevraagd om een nieuwe reorganisatie? Er zijn inmiddels alweer personeelsleden verdwenen. Wat het publiek niet ziet, is wat Blijdorp in de afgelopen jaren heeft gedaan aan natuurbehoud. Als je 12 jaar geleden in het Oceanium achter de schermen liep, zag je bakken vol met koralen waarmee men probeerde te kweken.
wat een kunst op zich is. Ook pionierswerk, hoe kweek je met koralen? Dat werd daar gedaan. Er was een speciale bioloog voor in dienst om dat te doen. Allemaal afgevloeid. Ja. Zelfs gedreigd nu door de directie dat dieren afgemaakt moesten worden. Nou, dat is een heel groot en heel vervelend misverstand. Ik ben blij dat je dat zo zegt. Vooruitlopend op zijn raadsbehandeling stellen raadsleden, ik doe dat in Schiedam ook, vragen aan het college over bepaalde zaken. En in een van die vragen heeft de wethouder gezegd van nou ja, in een uiterste geval zou je misschien dieren moeten euthanaseren. Dat is vertaald als van oh, Blijdorp gaat dieren euthanaseren. Nou, geloof me, het laatste wat je wil is dat je dieren zou moeten euthanaseren omdat je geen geld meer hebt. Wat de directeur heeft gezegd op vragen erop is van ja, met alles wat er nu op ons afkomt, ik weet ook niet wat er gebeurt. Ik kan het in het uiterste geval ook niet uitsluiten. Maar hè, wat je zegt van ja, dreigen met van dan gaan we dieren afmaken. Dat is echt de grootste kolder die er is. Blijdorp wil diersoorten in stand houden. En bedreigde dieren laten bestaan. We hebben fokprogramma's. We werken internationaal hartstikke goed samen. Het laatste wat je zou willen is het euthanaseren van dieren. Oké, bij deze recht gezet. Ja. Er zijn een heleboel acties ook. Hè. Patricia Paai is bezig geweest. Geweldig. Et cetera, et cetera. Je hebt nu de vrienden van Blijdorp. Ja. Maar we komen er toch wel doorheen? Ik vertrouw erop dat echt. Ik kan mij oprecht niet voorstellen dat een Rotterdamse diergaarde, dat Blijdorp, zou verdwijnen. Het is voor Rotterdam is het eigenlijk de hele regio de grootste publiekstrekker als je op die recreatie komt. Aan de andere kant, Rotterdammers zijn ook nog wel eens een beetje gevoelig als het gaat om bijvoorbeeld in het buitenland de vergelijking met Amsterdam en zo. De Rotterdamse diergaarde staat internationaal gezien heel hoog aangeschreven in de dierentuinwereld. En, dat willen en dan we staat hij niet bekend als Blijdorp, maar als Rotterdam Zoo. Kijk. En ja, weet je, dat is al een extra reden. Maar gewoon bij alles wat we doen en de hele historie die er is, dit is echt een waardeloze tijd. En alle vernieuwingsplannen die er zijn, ik zeg ja, die kunnen weer op de lange baan geschoven. Maar ik vertrouw er wel op dat we overleven en dat als het straks weer kan, dat we met z'n allen massaal weer naar Blijdorp gaan. Oké, we worden allemaal Blijdorpert. Ja, ja, shirts zijn te kopen Blijdorp en je helpt de dierentuin mee. Hartstikke goed. Tot slot een kleine vraag. Het kleine nieuwe neushoorntje, heb je dat al gezien? Nee. Nou ja, even kijken hoor. Ja, die heb ik wel gezien. Ja, ja, nee, dat is waar. Nee, mijn activiteiten liggen stil sinds februari vorig jaar. Maar ik ben wel nog een paar keer, hij is natuurlijk wel wat een paar keer open geweest de tuin. Ja. Dus ik ben tussendoor wel een paar keer ook gewoon als bezoek geweest. Hij was van de week voor het eerst buiten en er stond heel mooi bij dat hij een frisse neus aan het halen was. Ja, dat heb je met neushoorntjes. Hartelijk dank voor de komst. En hopelijk gaat hij gauw weer open en gaan we met z'n allen daar naartoe. Doen. En dan kunnen we natuurlijk gezellig en goed. En boek dan, ook zodra dat weer kan, maar dat zal nog wel tot ver na de zomer duren. Boek vooral een rondleiding, want dan zie je die dierentuin weer op een hele andere manier. En vraag naar meneer van Sliedrecht, dan krijg je 10% korting of zo. Nou, in deze tijd zeker niet. Oké. Nee. Hartelijk dank voor de komst en succes met alles. Tot zover onze aflevering onder ogen 178, moet ik zeggen. We gaan zo meteen nog even kijken naar het uitgebreide weerbericht van Tom Bruin. Voordat ik u, en dan zal ik u ook gelijk vertellen dat volgende week op deze stoel mijn collega Marco Spruitbleker zit. Ik wens u een prettig weekend en graag tot volgende week. Beste kijkers, dit is het weekendweerbericht van zaterdag 27 februari. De afgelopen dagen hadden wij te maken met voorjaarsweer. Dat had allemaal te maken met de aanvoer van lucht uit Afrika. En daarbij kon die temperatuur zo hoog oplopen. Maar vandaag is het een ander geval, want de wind is sinds een paar dagen geleden alweer naar de noordhoek gedraaid. Daarmee wordt frisse lucht aangevoerd en dat wil zeggen dat de temperatuur laag beginnen. De temperatuur is zo 2 graden en vandaag zaterdag blijft het inderdaad droog en er komt ook vrij veel zon aan te pas. En die temperatuur die stijgt rap naar 10 graden. Die wind is matig uit het noorden en de aankomende nacht is het helder en koud en kan de temperatuur weer wegzakken tot 2 graden of 1 graad boven het vriespunt en op beschutte plekken kan er zelfs nachtvorst optreden en er kan ook hier en daar nevel en mist ontstaan.
Zondag, dan hebben we weer veel zon en de temperatuur stijgt weer na een koude start naar een graad of 10. De wind die komt nog steeds uit de noordhoek en is zwak tot matig. Ook die nacht naar maandag is het weer koud en helder en kan het weer opnieuw zo rond het vriespunt worden. De vooruitzichten vanaf maandag zijn als volgt. Wij worden door een groot hoge drukgebied bepaald waarbij de kern boven Wales zit van 1042 hectopascal en die een uitloper heeft naar Centraal-Europa. Hierdoor blijven we in een noordelijke, later in een oostelijke stroming. Alle dagen zijn de zon en wat stapelwolken. De temperatuur zal zo tussen de 10 en 12 graden uitkomen. Dat is dan altijd nog iets te hoog voor februari. Maar de nachten blijven koud. Dit was het weekendweerbericht van dit weekend.